de best ik voorbereiden op Sinterklaas. Ja. Ben je een beetje ziek of zo? Ja. Vertel. Ja, maar ik veel gewoon een landje. Ik heb een allergische reactie, dus mijn gezicht is opgezwollen. Oh god. Dus ik denk gewoon een stukje gelopen. Misschien knap ik het er van op. Ja, en dan kun je ze ons tegen. Ja. Kent ze het programma toevallig? Nee. Niet? Nee. We zien dus van onderweg, Ja. van L1. En we rijden kriskras door de provincie. Ja. En als we iets zien waarvan we denken van, oh, daar zit wel een verhaal aan vast, Ja. misschien. Dan proberen we een gesprekje aan te knuppen. En we zoeken dichtlopen met het pakpapier Ja. en een pietenpakje. En een pietenpakje. Ja. Voor wie is het pietenpakje? Voor mijn zoontje. Wie heeft er? Vince. Vens. Ja. Hoeveel kinderen is ze? 2. Twee. Vens en Julie. Julie. Ja. Wie is de oudste? Julie. Julie. Ja. Julie heeft geen pietenpakje meer nodig. Jawel, maar hij is er niet meer. Oh, Ja, helaas. in Heurmond. Ja. En wie moet dat nou verder? Ja, nou hoop ik dat ik van de week me ergens kan vertoeren en dat ik op zoek ben naar een tweede. Oh. Ja. Hé, maar wie oud is Vens? 5. 5. Ja. En Julie? 7. 7. Ja, dat scheelt dan toch weer een meurtje, hè? Ja. Misschien wel 2. Ja, ik denk dat ze in het zijen passen, maar dit is een jongetje. Ik wil toch eigen meisje. Een jurkje. Zien die toch? Ja, Nee. ja zeker. Zien er Pietenjurkjes. meisjes Dat wist ik niet. Ja, ja. Oh, wat Zeker. leuk. Ja, dus ik moet nog op zoek. En behalve dat jullie een echte meisjesnaam heet, is het ook een meisjesmeisje? Deels. Deels. Ja. Dus een jurkje, dat giet nog. Ja. Maar wat Dat voor hoort stoere ook. dingen? Scouting zit erop en het houdt van ja, gewoon lekker boet spelen, turnen, op trampoline. Dus het is wel ook een roodhouwer. Trampolines tijdens in de tuin? Ja. Alles vanaf gekukeld? Nee, gelukkig nog niet. Afkloppen. Ja. Ik zou zeggen, dat doe ik op Maries in de kop, maar dat is me net gaat de wiet weg. Ja. Wacht, doe zo. Even afkloppen, hè? Even afkloppen. Zo, dat Ja, niet jullie nooit spreken. van de trampoline afstuitert en gaat bereikt. Nee. En even terugkomen. Heeft ze wel eens dukker een allergische reactie? Nee, ik nog nooit. Maar mijn heel gezicht is opgezwollen, dus... Ja, maar dat maakt je geen zorgen, daar zien we niks van. Nee, want, ik ben incognito precies. gegangen. Maar dat maakt niks uit. Maar dan gaat ze toch nog denken over van heb ik iets verkeerds gegeten of gedronken? Nee, het was een crèmeje. Oh, Ja. bekend van tv? Ja. Serieus? Oh my god. Ja. Dus het wordt eens, maar nooit meer. Heeft ze de rechtsbijstand al ingeschakeld? Nee, nog niet. Zou ik toch serieus over gaan nadenken? Ja, ik kon je niet gewoon werken, dus ik denk toch ook maar lopen, want dat Maar, misschien knap je toch van op. wat staat er op de verlanglijstjes van de kids? Heel veel. Maar een airtrack, een turnmat, een Nintendo Switch en een Hedwig, de uil van Harry Potter. En verder, God, ja, dat zijn dure liedjes. Al een tweede hypotheek op het huis genomen? Nee, daarom ben ik nooit te voet, dat scheidt kilometers. Ja, dat gaan we wel zien. Hey, en heeft ze al het een en ander in huis? Aan cadeautjes? Ja, ik ben eigenlijk wel klaar. Oh, Ja, lekker op tijd, mama. zeker. Hey. De pakpapier met ze nog. Ja, dat Precies. mis je nog. Ik Precies. denk als ik toezet, dan kan ik gewoon inpakken. Heeft ze een goede verstopplek? Ja, voor de zolder. de zolder? Ja. Oké. Ze Dan hebben kunnen met ze een vlieshoedtrap, dus zo kennen ze niet aan. Super, goed nagedacht. Hey, toevallig loos ik van de week Ja. dat in verband met inflatie en energiekosten, dat op dit moment ook tweedehands dingetjes heel populair zien. Dat ga je door aan mij? Ja, dit jaar eigenlijk niet. Dus nog gewoon alles nieuw? Alles nieuw. Ja, ze hebben gelukt dit jaar. Je hoeft nog niet heel erg op de kleintjes te passen. Nee, gelukkig niet. Nou, fijn. Ja, we mogen niet klagen. Wat staat er op mama's verlanglijstje eigenlijk? Normaal gezegd. Even heel eerlijk te zien, het is nu
half november. En dat moet wel te redden zijn, hoop ik. Ja, nou, nee, ja, sterker nog, ik hoop toch dat het iets eerder als 5 Ja, december dat hoop weer... ik ook. Ik hoop eigenlijk meer op overmorgen of zo. Hey, en was dat nou 1 keer smeren al? 1 keer smeren, ja. Oh. Ja, dat krijg je dan, hè? Ja, dat is heel lekker Als we in het geregeld. verkeer ophalen. Allemaal keurig naar de mensen hier in Rooi. Bist je van Hey? Nee, van Tungelrooy. Oh, nou ja. Dus ik moet nog even. En bist je met een van Hey Nee, niet? ik ben gewoon een Tungelder. Ik ben te voeten. Oké. Ik dacht die moet nog even Hogum of zo. Nee, maar, nee. Ik moet ook een paar kilometer. Oké, dus met de bieren is niks mis mee. Nee. Ik dacht een goede bloedsdoorloop, het zal het misschien stimuleren dat ik het sneller weer op pad durf. Oké. Heeft ze ook nog een wederhelft? Ja, Deze is nou aan het werk. dit is aan het werk. Wat deed dit al? Ja, het is al een paar keer geschrokken. Maar die ging vanmorgen de deur uit Ja, en toen hij ze dit al. ik heb dit al sinds zaterdag. Ja, Is er weer een dokter geweest? ja. Wat? Allergietabletten heb ik gekregen. En heeft ze de indruk dat dat iets baat? Minimaal. Dus ik doe heel veel keulen en bewegen. Jeukt het? Of, Het jeukt en het is opgeblazen. Ik kan nu weer kijken, dat was zaterdag en zondag ook niet. Dus dat scheelt. Heeft ze misschien al gegoogeld of er meer mensen zien die naar Nee. aanleiding van dit bekend van tv-kraampje... Nee, ik smeer hem niet meer. Ik heb met dich te doen. Ja, ik ook. Wat zeggen Vince en Julie? Mama, wat is er gebeurd? Vince zag, mama, waarom heb je zo'n kindjesgezicht? Ik zeg, nou, dan heeft het krempje toch nog iets gedaan. En Julie zag, mama, durf je mij überhaupt zo naar school te brengen? Ik zeg, nou, misschien moet je zonnebril opdoen. Ja, van die kinderen moest het hebben. Ja, maar... En wat was... want ja, iedere vrouw wil natuurlijk door kraampjes toch jonger uitzien. Of iets maskeren. Of misschien wel gewoon helemaal shinen. Wat was eigenlijk de belofte van het kraampje? Was dat ook... Je ziet er jonger uit? Ja, de fijne lijntjes en de pigmentvlekken. Oké. Ja, dat is wat anders dan een kindergezicht. Ja, hè? ja. Dus het is toch een beetje een leugen. En wie had die... Ben je getrouwd? Nee, we wonen samen. Oké, wie had die een vriend? Ron. Ron. Wat staat er op Ron zien verlangliesje? Ik denk dat we weer aan durft te kijken. Nee. Nee, Ron is niet zo van de cadeaus. Hem te krijgen of hem te geven? Beide. Oh, nou, dat het zien goeie en zien minder goede kanten Ja. misschien. Dus maar komt dat omdat hij zuinig is? Nee, hij werkt hard en hij vindt dat hij alles heeft. Dus Oh, dat is ook wel weer mooi. ja, dat is wel aardig, hè? Met tegen de kindjes. Ja, Weinig te wensen. weinig te wensen. Is dat verder ook zo'n makkelijke? Ja, meestal wel. Oké. Waar is hem leren kennen? Hier in Stramprooi in de bar. Lang geleden. Paafboom? Direct? Nou, niet direct. Nog een paar keer. Oké. En dat is hoe lang geleden? Volgens mij 18 jaar. Dus dat is al even. Dus je hebt eerst nog lekker genoten van het leven? Ja, op reis geweest en hey, in Rooi gewoond. En toen als hoes in Tungel erop geknapt. Oké. Ja. En dan zit je gelukkig. Dan zijn we gelukkig. Ja, nou even iets Nu minder. even iets minder, dadelijk wel weer. Oké, heb ik die naam nog niet gehoord? Kelly. Kelly. Ja. Kelly, ik ben Bas. Ah. Ik wens dich namens het ganse team... Nee, serieus. Ik vind het echt enorm vervelend voor dich. Ja, dank u. Maar denk er eens over na. Ik zou zeggen, ga ik even googlen naar die club Ja, van de kraampjes. En overweeg hem door
eens op te zetten, want ik kan het niet werken. Nee. Nee, ik geloof iedereen schrikken als ik mijn initiaal afdoe. Maar dat klinkt wel weer goed. Daar gaan we vanuit. En wat ik heel stoer vind van die, is dat ze nog toch een gevoel voor humor heeft erbij. Ja, dat is altijd. Dat is belangrijk, hè? Als we niks meer te lachen hebben, dan zien we het terug. Dan ga je snel toen ze inpakken. Ja. Ik zou bijna zeggen, dik smeer ze hem. Ja, Een toes meer even niks meer. Mijn boterhammen. Maar heb je peksjesavond op de 5e ook? Ja. Oké. Zeker. Opa's en oma's erbij? Op de 4e. Op de 4e? Ja. Oké. Dus 2 dagen. Nou, Ja. hartelijk. Ik wens je 2 hele fijne peksjesavonden. Dankjewel. Ik heb begrepen dat Sinterklaas met een privéjet... Ja, geland is. Worden die 2 vanochtend niet geschrokken toen Ja, de ja, pakjesboot zonk? Ja, het was paniek. Heftig, hè? Ja, er werd direct gemaild naar Sinterklaas of het wel goed zou komen.